De zinnen zit heeg en het weekend zit voor de deur. Een soort mensen maken vreed gebruik van het moment en gaan het terras op om van het mooie water te genieten. Dit is een heel mooi plekje. Ja, lekker in de zon. Hier op de markt, geloof ik. Of hier was de afgelopen woensdag markt. Het zit hier heerlijk. Even genieten uit de wind. Hier zo. Prachtig. Had je met weekend een Siverian moesten? Oh, dit is een 10, want het is hier prachtig. Goed gelogeerd, goed gegeten. Nee, ideaal om hier te zijn. Heerlijk. We hebben weekend vrij, we zijn samen. Geweldig. Je zit hier wel eerste rang, zoek sinds je om het wetter. Nou, we zijn echt, dit is heus plakje. Dit komt helemaal goed zo. Prachtig waar en heerlijk in het Sintje. Dus de jas kan uit en we genieten even. Simon, dat is dus mijn zoon. En die zei, we gaan lekker er even op uit. Want zus misschien wel, ik kan zelf niet rennen. Dus hij doet mij eventjes. En zo ben we lekker even aan het genieten. Brutseskonk had jou net zin om er een op uit te gaan? Nee, zeker niet. En vooral net, nou er iemand bij is.